Vuurwerk. Het ziet er zo prachtig uit. Al die mooie kleuren en het knalt lekker. Toch is het aansteken van vuurwerk en ik het zien daarna net zonder gevaar. Bij de Aron moesten in heel Nederland zo'n 300 mensen naar de ego-afdeling. 23 daarvan rekken zelfs blien. De eegdochters van het MCL houden alle jaren haar het vast dat het eind van het jaar eraan komt. Als je wil weten wat de werkelijke schade is, in 5 jaar tijd oorlog in Afghanistan zijn er minder ogen blind geworden dan in 1 nacht in Nederland blind wordt door vuurwerk. Schokkend. Het is vreselijk, ja. En dan kom je pas achter als je oog echt kwijtraakt. Die mensen die zijn in een dramatisch ellende komen ze terecht van jarenlange nasleep van het domme ongeluk wat ze op de vuurjaarsnacht hebben gehad. Eegkundige Talsma kreeg Joert al zijn eerste slachtoffer op de afdeling binnen. Bij het aansteken van vuurwerk kreeg een 16-jarige jongen roert in zijn eeg. Hij wil net voor de camera reageren. Net voor Talsma kunnen zulke problemen voorkomen worden als mensen een vuurwerkbril opdoggen. Het meest voor de hand liggend is dat bij het vuurwerkpakket standaard een gratis bril zit. Dan hoop ik dat iedereen die bril ook heeft. En nog mooier is dat ze hem ook nog gebruiken. En dan niet alleen in de vuurwerknacht zelf, maar ook in de dagen ervoor als ze beginnen met vuurwerk af te steken. De vuurwerkbrillen zitten nu nog net standaard bij het vuurwerkpakket in. In een keerpje kan bij vuurwerkwinkels en in het MCL.